Wat een familie. Schreuter of Kini Bastiaans. Ik heb een hele kloft familie en ze zijn heel apart. Ik had 10 onkels bij het circus. Alle is acrobaat. 9 tantes. Jonge, oude. Scootjesiers binnen dat. Mijn 8 neefjes kwartje breidje. Een record in het Guinnessboek. Ik heb zo'n zusjes die het fietsen in een peerse ruitjesbroek. Eerlijk weer, mijn broekjes zitten alle 6 hier op ballet. Mijn 5 pakers zie het eten, dus we eten altijd snert. Else sneun komen mijn beppes met haar fjouwen, skaten door. Mijn 5 pakers en mijn 3 men binnen hier op Mosk als skatespatoor. Mijn 2 heiden binnen duo, jouw tangoles daarbij. Maar het meeste pad ben ik wel, want er is maar 1 van mij.